waar we ons brieven zijn onze dingen uitgehold en onze gegenwart. Har zij een beetje stokfurcht, namen we dat vlees. Dus wanneer ze niet geloten zijn, wat papa, wat mama nu zeggen of denken. Ze spelen vielleicht niet, wanneer we doorheen komen. Ze hier op met toben, ze hier op met lachen, zo voor alle ernst en stil. De grotere dingen, die worden blij, hebben niet meer het hoop. Dus wenn dat echt weiß, dan hier, nu jedet wat boos zich wieder. Dat is niet unbedingt bloß, dat het niet in respect is. Vielleicht zijn onze dingen niet geloten en onze gegenwart. Nog een wijs, goede wijs om ons te brieven is, maar andere liedvrouw, wo zit junt onze dingen? Zijn onze dingen geloten, of zijn ze niet geloten? Ik geloof, je hebt wat van te zijn. Some lied waar we manchmal zijn, die dingen, die zitten uitgehold, die zitten een beetje vergruwd. We hebben hier bloß een beetje wat uitloten en gaan bij dem, das Punkt, wat ik hier had van geistliche Geburt und Erziehung. En denk wat mir de latere tijd op ons heeft ongelegd is, of hot gelegd, dat is, waar we als ouderen ons met aannemen en de dingen in de geistliche Geburt oder in het geistliche leven. Dan red ik nu definitief van dingen wat al alle geworden zijn. Wat hebben we onze dingen geistlich verbunden? Ik geloof het passiert. Dat dingen, die zijn uit de kinderjaren buiten. Ouderen kijken de kinderen aan als die zijn zelfs verantwoordelijk, wat ze ook zijn. En zo wie als ouderen, we schiften en een gier nemen, dat we onze kinderen aanvangen zo te behandelen als grote mensen. En dat is ook raar. We zullen ook. Maar dan komt dat pot neer, dat onze kinderen aanvangen de stem van Heilige Geest te horen. En dat komt dan neer, dat onze kinderen, die worden geestelijk geboren. Hopefully. En zo onze kinderen zijn en dat ganz nie, ganz schwach, kunnen we vielleicht zeggen. Sehr wenig Verständnis. En dan komt het veel meer erop aan dat we als ouderen en dit pot ook neerjumpen als wanneer de kinderen al groot zijn. En je hebt de kinderen vangen maar groot avonds aan en er geestelijk het leven te gaan. Eigenlijk wat zeer wichtig is, dat we als ouderen uitvinden worden, wo steken onze kinderen im geestlichen leven. Manchmal heeft het zo dat een kind opkomt en zegt, oh, ik zie me einig worden, ik wil ook Jezus nu volgen. Heeft vielleicht nicht de rechte wereld, hem dat even deel brengen, kan vielleicht nicht gleich zijn wo dat gaat. We als ouderen nemen de hostig uit. Oh, nu heeft het kind zich bekeerd. Vrij ons dat ook. Merk aber niet veel van een herhaling ervan. En dank dus God, dat nu heeft mijn kind zich bekeerd. Vielleicht heeft het kind ook niets van dit gereed, maar wie mooi een beetje een is aan het kind. Dan aber later passeren dingen en dat kind leven wat niet recht zijn. Dat kind denkt wat een christ niet zal. En zo dan denken we terug, oh nou, du zegt de laatste, du had ze bekeerd, of anyway, ik geloof eens, du had ze, you know, dat is veel, wanneer je gemeenschap niet werkelijk door is, we weten niet wat het kind geestelijk is. En dan maken we dingen wat kinderen doen, wat die niet zullen doen. En dan worden uitdrukken, je mag zo wat als, wanneer du die nog mal bekeren wordt. Dan moest je maar dit en dit en dit afheren. You know, en dat kind heeft zich bekeerd. Oder dat blijft, dat heeft zich bekeerd. Maar dad of mom zegt nu, wanneer du die nog mal bekeren wordt. Zo al die ervaringen wat dat kind bij jou gemaakt heeft, zijn door van de ouderen te niets gemaakt. Dat kind is vielleicht ganz en gar ook confused. Weet zich wat met zichzelf, maar nu heeft pa of ma gezegd, dat wanneer ik me nog mal bekeren word, so obviously wat ik bij hier gehad, is wens niets geweest. En in werkelijkheid, dat kind heeft zich vielleicht bekeerd had, dat veelt plus nu te helpen. Dat is een baby, geestelijk gereed. Oder, ouderen worden een uitdruk maken dat dingen, wanneer du een christ wirst, dan wirst du dit niet doen, dan wirst du zo en zo. You know, dit zijn uitdrukken wat veel gebruikt worden, wat meest immer meer verwunden doen als helpen doen.
ohne te weten wo dat kind in Kampf is, wie soll het helemaal zo'n uitdrukking als dit merken? Aber uitvinden, wo ist dat Christ in Kampf? Wanneer een kind zich verbekeerd hält, vielleicht alleen wo voor zichzelf, ik had het bij ons beleefd, oder wie had het bij ons beleefd, dat een kind bij eenmaal zegt, ja, ik heb me bekeerd. Wel, ik zie dat ik weer worden, ik vind uit, wat jij het voor? Wo hast du beleefd? En werkelijk, dat kind vertelt de ervaring, wat ik leef, wat door is was, van heel jees oorleid. Leider zullen we als ouderen zijn, wanneer we onze kinderen, wat alle woorden zijn, leider zijn, als een Christ, dan zult u dit opstonen, of abheren met donen, of ontvangen met donen. We worden vielleicht maar dat eventje van deze boodschap loten. Ik had de nächste punt hier van, wo leert man een kind horchen? Ik glaube, het wordt ons interessant zijn, en vielleicht hebben we nächste Mal onze boodschap wieder davon. En een paar jedanken, wat ik wil leggen, dus jeder een met te delen, als ouderen, als grootouderen. Maar dat slechtste ding, wat we ons zelf kunnen aandoen, als ouderen, dat is, wanneer ik en du ons dat eenmaal zelfs worden zeggen, oh, ik ga niet voor de brucken om de kinderen op te trekken. En dem stuk, wat ik meen met dit te zeggen is, dat ik daarmee opgeven doe. Want dat over en mij in die klaar is, dat ik ga niet voor de brucken en doorheen, waar ik veel tijd spende bij God in gebed, en God vrouw, en dan ga ik over hem vertrouwen en mijn arbeid doen, dat met God top, dan hebben we wat we brukken om onze familie optrekken. Dan is het zegen en dan is het kracht. Waar we dat plus klaar hebben met onze familie optrekken, dat met God top, dan hebben we alles voor de brukken. China zal zich dan zeggen, nou, met mij is het niks, dat deed niks met mij, ik geef op. Waar we hem geloven en deze arbeid nemen. Moet God je zeggen.